Ontslagnemend minister van Defensie de Krem heeft eind 2009 een grotere Belgische bijdrage voor Afghanistan afgedwongen door de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Hillary Clinton in te schakelen. Via de Amerikaanse ambassadeur Gutman fluisterde de Krem Clinton een aantal verzoeken in die zij daarna op tafel legde tijdens een bijeenkomst met premier Leterme. Dat blijkt uit Amerikaanse diplomatieke postberichten die de krant De Standaard kon inkijken. Jan Paljouw. Sinds maandag bestudeert de redactie van De Standaard de 250.000 Amerikaanse diplomatieke berichten die ze via de Noorse krant Aftenpost in handen heeft gekregen. In die postberichten is onder meer te lezen hoe minister van Defensie de Krem de Amerikanen inschakelt om een sterkere militaire aanwezigheid in Afghanistan goedgekeurd te krijgen in de regering. De Krem heeft de ambassadeur drie specifieke vragen bezorgd die de minister van Buitenlandse Zaken aan premier Leterme kan voorleggen. Een verlenging van de Belgische aanwezigheid tot 2011, een verhoging van de getalsterkte met 20% en een substantiële verhoging van het aantal politietrainers. Op 4 december 2009 ontvangt premier Leterme Hillary Clinton. Ook de Krem is aanwezig tijdens de ontmoeting achter gesloten deuren. Gutman heeft die vragen aan Clinton doorgespeeld en Clinton heeft die vragen netjes gesteld aan Leterme. Nu, het leuke eraan is dat de Krem op dat moment ook aanwezig was op die vergadering. Dus hij hoort Clinton de vragen stellen die hij eigenlijk doorgegeven heeft. Uiteindelijk beslist de regering de aanwezigheid in Afghanistan inderdaad te verlengen tot 2011 en enkele extra politieopleiders te sturen. Meer troepen komen er evenwel niet. De Amerikaanse ambassade is volgens de nu vrijgekomen berichten zeer geïnteresseerd in het lot van de Belgische defensieminister. Ze beschouwen hem als hun belangrijkste bondgenoot. Ze waren heel erg te spreken over Karel de Gucht. Van Akkeren, dat is nog wat afwachten, maar zeker de Krem, dat is echt hun vriend binnen de regering.